De laatste, Noet, galmde nog na in de uitverkochte, zal laatstoon Marie besefte dat ze iets had ontwaakt in duizenden harten, maar ze zelf wist nog niet dat haar ware racepass net begonnen was. 3 uur eerder zat Marie Jansen geknield op de koude tegelvloer van het damestoilet van het concertgebouw, probeerde ze koffievlekken uit haar grijze schoonmaakuniform te wrijven. Haar handen trilden niet alleen van de zenuwen, maar ook van de vernedering die ze zojuist in de hoofdingang had meegemaakt. Dirigent Giuseppe Bellini, artistiek leider van het gerenommeerde Nationaal Symfonieorkest, had expres hete koffie over haar blouse gegooid, toen hij haar bij de artiesteningang zag staan. Schoonmaakpersoneel hoort niet rond te lopen tijdens de repetities, had hij gezegd met zijn Italiaanse accent, vol minachting. Jullie verstoren de concentratie van de echte artiesten. Marie slikte de tranen weg die opkwamen. Op 42-jarige leeftijd kende ze dit soort vernedering, maar al te goed. 2 jaar lang werkte ze als schoonmaakster in deze tempel van klassieke muziek, gewend om onzichtbaar te zijn, om haar aanwezigheid genegeerd te worden of, nog erger, behandeld te worden als een noodzakelijk kwaad. Maar vanavond was er iets anders. Misschien was het wel het feit dat het concertgebouw over een paar uur het belangrijkste concert van het jaar zou ontvangen. Een benefietvoorstelling, live uitgezonden naar het hele land, met de aanwezigheid van prominenten en de Nederlandse culturele elite. Of misschien kwam het doordat Marie, verscholen achter de gordijnen tijdens de ochtendrepetities, de eerste sopraan, Carla de Vries, had gehoord klagen over een hardnekkige heesheid die haar optreden in gevaar bracht. De zangeres, bekend om haar kristalheldere stem en haar explosieve temperament, had geschreeuwd tegen de artsen, de dirigent en zelfs de begeleidende pianist, iedereen de schuld gevend voor haar conditie. Marie droogde haar handen af aan een papieren handdoekje en keek in de gevlekte spiegel. Haar spiegelbeeld toonde een vrouw van gemiddelde lengte, met bruin haar in een praktische paardenstaart, donkere ogen die al veel van het leven hadden gezien. Er was niets bijzonders aan haar tenminste, dat was wat iedereen in haar omgeving dagelijks benadrukte. Maar de spiegel kon niet laten zien wat er werkelijk in die ogenschijnlijk gewone borstkas leefde. Het kon de herinneringen niet onthullen die Marie als een verboden schat had opgeslagen, noch het talent dat ze zo diep had begraven dat ze soms betwijfelde of het wel echt had bestaan. Het geluid van de violen drong gedempt door de dikke muren heen, en Marie sloot haar ogen, latend de vertrouwde muziek haar meenemen. Onwillekeurig begon haar keel te trillen in harmonie met de melodie. Het was een onbewuste gewoonte die ze had ontwikkeld. Zachtjes zingen, terwijl ze werkte, harmonierend met de stukken die ze tijdens de repetities hoorde. Nooit hard genoeg om opgemerkt te worden, alleen genoeg om de vonk levend te houden, die weigerde volledig uit te doven. De herinnering kwam zoals hij altijd kwam, zonder waarschuwing, intens en pijnlijk. Conservatorium Amsterdam, Niesen haar. Marie was 18 jaar oud, en haar stem werd door de docenten omschreven als een geschenk uit de hemel. Ze was net aangenomen met een volledige beurs voor de opleiding klassieke zang. Een buitengewone prestatie voor een jonge vrouw uit de Amsterdamse buitenwijken. Haar ouders, beiden arbeiders in een textielfabriek, waren vol tranen van geluk toen de acceptatiebrief arriveerde. Onze dochter wordt een grote zangeres, zei haar moeder, mevrouw Jansen, tegen iedereen die het maar wilde horen. Ze is geboren om te zingen, vanaf haar kleinste. En dat was waar. Marie had haar stem ontdekt op 5-jarige leeftijd, zingend in de kerk van de buurt. De pastoor was zo onder de indruk dat hij erop stond dat ze in het kinderkoor zou zingen. Op 10-jarige leeftijd was ze al soliste, op 15-jarige leeftijd had ze alle regionale zangwedstrijden gewonnen. Haar stem had een unieke kwaliteit, krachtig genoeg om kathedralen te vullen, maar met een delicatesse die volwassenen tot tranen kon roeren. Op het conservatorium bloeide Marie op, haar docenten voorspelden haar een schitterende toekomst. Er waren gesprekken over audities in Europa, over een internationale carrière. Ze zat in haar laatste jaar toen alles instortte. Marie opende abrupt haar ogen, dwingend zichzelf terug te keren naar het heden.
Ze kon zich niet permitteren om die dagen opnieuw te beleven, niet als ze nog 3 uur werk voor de boeg had, en een supervisor die niet zou aarzelen om haar te ontslaan, als hij haar tijdverspilling op het toilet zou betrappen. Ze keerde terug naar de hoofdingang, haar schoonmaakkarretje voor zich uitduwend, waarvan de wielen bij elke beweging piepten. Het concertgebouw was in rep en roer, technici renden heen en weer, lichten afstellend en microfoons testend. Op het podium repeteerde het orkest in bijzonder moeilijke passages van Puccini, waarbij dirigent Bellini dramatisch gebaarde. Meer passie, riep hij naar de violisten. Dit is een aria over wanhopige liefde, niet over boodschappen doen. Marie kon een ironische glimlach niet onderdrukken. Ze kende dit stuk beter dan de meeste muzici op het podium. O mio babino caro, uit Gianni Schicchi, een van de mooiste aria's ooit gecomponeerd, die ze tientallen keren had gezongen, tijdens haar lessen op het conservatorium. Haar docente mevrouw Helena zei altijd dat Marie een speciale connectie had met Puccini, dat haar stem zowel de kwetsbaarheid als de emotionele kracht kon vangen, die de componist verlangde. Maar dat was in een ander leven. Marie begon de stoelen van de eerste rij te poetsen, die gereserveerd waren voor de Vincent. Elke stoel kostte meer dan wat zij in een maand verdiende, en ze vroeg zich af hoeveel van die mensen de muziek echt zouden waarderen, of dat ze er alleen maar waren om gezien te worden. Toen hoorde ze het gekrakel uit de artiestenruimtes komen. Ik kan zo niet zingen. De scherpe stem van Carla de Vries galmde door de gang. Mijn keel is helemaal ontstoken, willen jullie dat ik me voor heel het land verneder? Carla, wees alsjeblieft redelijk, klonk de gefrustreerde stem van dirigent Bellini. Het concert begint over 3 uur, we kunnen het niet afzeggen. We hebben sponsors, televisie, bevestigde overheidsfunctionarissen. Vind dan maar iemand anders, riep Carla terug. Ik ga mijn reputatie niet verpesten vanwege een half uitgeziekte verkoudheid. Marie stopte met schoonmaken, haar hart bonkte in haar keel. Ze kende dit gesprek, ze had soortgelijke situaties meegemaakt tijdens haar jaren op het conservatorium. Het verschil was dat er toen altijd wel andere sopranen klaar stonden om de hoofdrol over te nemen. Maar nu, op het laatste moment, met een live optreden voor heel Nederland, zullen we de onderstudie bellen. Opperde iemand. Marie herkende de stem van de algemeen directeur van het concertgebouw. De onderstudie heeft gisteren een auto-ongeluk gehad en ligt in het ziekenhuis, antwoordde Bellini, en Marie kon de wanhoop in zijn stem horen. Haar arm zit in het gips, ze kan onmogelijk optreden. Er volgde een gespannen stilte. Marie naderde de kleedkamers, alsof ze de lampen in de gang aan het schoonmaken was. En de andere sopranen in de stad, drong de algemeen directeur aan. Denk je dat ik dat niet geprobeerd heb? Barstte Bellini uit. Het is kerstavond. De helft is op reis, de andere helft heeft al afspraken. En zelfs als we iemand zouden vinden, zou het onmogelijk zijn om het hele repertoire in 3 uur te repeteren. Marie voelde een brok in haar keel. Ze kende dat repertoire uit haar hoofd. Elke noot, elke ademhaling, elke emotionele nuance. Ze had die stukken honderden keren gezongen in haar dromen, tijdens de lange schoonmaakdiensten, wanneer ze dacht dat niemand luisterde. Misschien kunnen we Carla overtuigen om meer ontstekingsremmers te nemen, suggereerde de algemeen directeur, zonder veel overtuiging. Ben je gek geworden? Schreeuwde Carla opnieuw. Ik ga geen cortison in mijn keel spuiten om dit concert te redden. Mijn carrière is meer waard dan dat. Marie sloot haar ogen en liet zich even herinneren hoe muziek ooit haar leven was, niet alleen de achtergrondmuziek van haar schoonmaakroutine. Ze herinnerde zich het gevoel om op het podium te staan, de magische connectie tussen haar en het publiek, de manier waarop haar stem zielen kon raken en levens kon veranderen. Toen hoorde ze de stem van mevrouw Helena in haar hoofd galmen, alsof de docente naast haar stond. Marie, mijn liefje, echt talent sterft nooit. Het wacht alleen op het juiste moment om te herrijzen. Haar hand begon te trillen, terwijl ze de dweil vasthield. Een deel van haar,
Het deel dat jarenlang systematisch was onderdrukt door vernedering en de noodzaak om te overleven, begon te fluisteren, en maar ze duwde de gedachte snel weg. Het was absurd. Ze was een 40-jarige schoonmaakster, die al meer dan 20 jaar niet meer professioneel zong. Wie dacht ze wel dat ze was, om dat zelfs maar te overwegen? Annuleer het concert, zei Bellini, verslagen. We hebben geen koos. Onmogelijk. Een oudere mannenstem voegde zich bij het gesprek. Marie herkende het Franse accent van meneer Dubois, de belangrijkste sponsor van het evenement. We hebben afspraken, met de televisie, met de gasten, met de internationale pers. Annulering zou een ramp zijn voor het imago van het concertgebouw. Vertel me dan wat ik moet doen. Barstte Bellini uit, een sopraan uit de lucht toveren. De stilte die volgde was oorverdovend. Marie kon haar eigen hart bonken horen. Haar handen zweten, terwijl ze de dweil steeds steviger vasthield. En toen, voordat ze zich realiseerde wat ze deed, voordat haar rationeel geest haar kon tegenhouden, liet Marie de dweil op de grond vallen en zette ze 3 stappen richting de deur van de kleedkamer. Ik kan zingen, zei ze, haar stem zwakker dan ze bedoeld had. De stilte aan de andere kant van de deur werd intenser. Marie haalde diep adem en herhaalde, deze keer met meer vastberadenheid. Ik zei dat ik kan zingen. Ik ken het hele repertoire. De deur zwiepte open en dirigent Bellini verscheen met een rood hoofd van woede. Wie durft onze, begon hij, maar hij stopte toen hij Marie zag. Zijn gezichtsuitdrukking veranderde van woede naar ongeloof en uiteindelijk naar minachting. Jij, de schoonmaakster, heb jij enig idee wat het betekent om klassieke muziek te zingen? Marie voelde de bloos op haar wangen stegen, maar ze week niet terug. Ik ben afgestudeerd aan het conservatorium van Amsterdam, zei ze, haar kin omhoog. Ik heb 4 jaar zang gestudeerd. Ik ken elk stuk van het repertoire van vandaag. Bellini liet een wrede lach los. Een schoonmaakster die beweert op het conservatorium te hebben gestudeerd? Welk gemak. En ik neem aan dat je ook hebt gestudeerd aan de Juilliard en La Scala. Marie voelde de woorden als messen sneden, maar iets in haar, iets dat lang had geslapen, begon wakker te worden. Wil je dat ik het bewijs? Vroeg ze, haar stem een kracht vertonend die haar verbaasde. Dit is belachelijk, mompelde Carla, achter de dirigent vandaan komend in een zijden badjas. Jullie gaan toch niet echt overwegen om een huishoudster mijn concert te laten verpesten? Het is niet meer jouw concert als jij niet kunt zingen, antwoordde Marie. De woorden ontsnapten voordat ze kon stoppen. De directe confrontatie deed Carla een beetje terugdeinzen, en Marie zag iets onverwachts in de ogen van de sopraan, een vonkje onzekerheid. Meneer Dubois kwam dichterbij, bestudeerde Marie nieuwsgierig. Mademoiselle, zei hij, in zijn elegante Frans, je beweert dus echt het hele repertoire van vandaag te kennen. Ik ken het, antwoordde Marie, zonder aarzeling. Puccini, Verdi, Mozart, elke aria, elk duet. Ik kan elk stuk zingen dat jullie kiezen. Bellini schudde heftig met zijn hoofd. Dit is tijdverspilling. Zelfs als ze kon zingen, wat ik sterk betwijfel, hebben we geen kostuums in haar maat, geen tijd voor repetities. Eigenlijk, viel de algemeen directeur, die tot nu toe stil was gebleven, hem in de rede, hebben we wel reservekostuums, allemaal verstelbaar, en wat betreft de repetities. Keek hij naar Marie, als je het repertoire echt kent. Marie knikte, ik ken elke ademhaling, elke pauze. Ik heb deze stukken 100 keren gezongen. Een herinnering flitste door haar heen, haar laatste recital, aan het conservatorium in december Nini-Dordeniete. Ze had Vissi d'arte uit Tosca gezongen, en er was geen droog oog in de zaal te vinden. Haar docente mevrouw Helena had openlijk gehuild. Je zingt niet alleen de muziek, Marie, had ze gezegd. Je zingt je ziel. Bewijs het maar, zei Bellini droogjes. Als je 1 aria fatsoenlijk kunt zingen, dan overwegen we je voorstel. Maar als je faalt, en je zult falen, wil ik dat je teruggaat naar je schoonmaakwerk, en ons nooit meer lastig valt. Marie voelde alle ogen op zich gericht. Carla observeerde haar met een mengeling van minachting en ziekelijke nieuwsgierigheid, duidelijk hopend dat ze zich zou vernederen. Meneer Dubois leek oprecht geïnteresseerd, terwijl de administrateur nerveus naar zijn horloge keek. Welke aria wilt u horen?
vroeg Marie, haar stem verrassend kalm. O mio babino caro, antwoordde Bellini, onmiddellijk. Als je echt aan het conservatorium hebt gestudeerd, moet je die kennen. Marie sloot even haar ogen. Dat was altijd een van haar favoriete stukken geweest. Het verhaal van een jonge vrouw, die haar vader smeekt om haar te laten trouwen met haar geliefde, en wanhopige smeekbeden, vol hoop en kwetsbaarheid. Ze haalde diep adem, en toen ze haar mond opendeed was het niet de stem van een vermoeide schoonmaakster van 42. O mio babino caro, mi piace bello, bello. De eerste noten stroomden als koude honing, de kang voelend met een rijkdom en zuiverheid, die iedereen ogenblikkelijk stil deed vallen. Marie's stem was in de jaren van stilte gerijpt. Het was niet meer het kristalheldere stemgeluid van een 18-jarige, maar iets dieper, complexer. Er zat pijn in, maar ook een wijsheid die alleen met lijden komt. Ze zong verder, en elk woord droeg het gewicht van haar eigen reis. De smeekbede van het personage werd haar eigen smeekbede, om een kans, om erkenning, om een terugkeer naar het leven dat ze verloren had. Vado in Porta Rosa, o comparar l'anello, si foglio andare. Toen ze het hoogtepunt van de aria bereikte, steeg haar stem met een kracht die de muren van de kang deed trillen. Het was niet alleen techniek, hoewel haar techniek onberispelijk was. Het was pure emotie die in geluid was omgezet. Het was de stem van iemand die verlies kende, die tegen wanhoop had gevochten, en nu haar plaats in de wereld opeiste. De laatste noten code door de ruimte, en de stilte die volgde was absoluut. Bellini was bleek, zijn mond lichtjes open. Carla was een paar stappen achteruit gegaan, alsof ze fysiek getroffen was door de kracht van de performance. Meneer Dubois had tranen in zijn ogen. Mijn God, fluisterde de administrateur. Mijn God, hemel. Het was de maester die het eerst sprak, zijn stem gereduceerd tot een fluistering. Waar bent u al die jaren geweest? Marie voelde de tranen opkomen, maar bedwong ze. Er was later tijd voor uitleg. Nu moest ze sterk zijn. Werken, antwoordde ze eenvoudig. Overleven. Bellini raakte zijn haar aan, duidelijk in shock. Uw techniek, uw interpretatie, u kent de muziek niet alleen, u leeft het. Omdat het altijd een deel van mij is geweest, zei Marie. Zelfs toen ik probeerde het te vergeten. Carla vond eindelijk haar stem. Dat is onmogelijk. Schoonmaaksters zingen niet zo. Mensen als zij niet. Mensen als ik wat dan. Marie draaide zich om de sopraan aan te kijken, en er zat staal in haar stem. Arme mensen. Mensen die met hun handen moeten werken om te overleven. Denk je dat talent alleen maar op gouden grond gooit? Die confrontatie deed Carla nog verder terugdeinzen. En Marie zag iets wat ze niet verwachtte, schaamte. Ik bedoelde het niet zo. Je bedoelde het precies zo, onderbrak Marie haar. Omdat het gemakkelijker is om te geloven dat mensen zoals ik niet dezelfde gaven kunnen hebben als jij. Het maakt je eigen middelmatigheid draaglijker. De stilte die volgde was gespannen, maar werd verbroken door de besliste stem van meneer Dubois. Mademoiselle Marie, u hebt ons concert gered. Maar meer dan dat, hij hield even pauze, zoekend naar de juiste woorden. U hebt ons eraan herinnerd waarom muziek bestaat. Niet om status te tonen of de maatschappij te imponeren, maar om menselijke zielen te raken. Marie voelde haar hart sneller kloppen. Zou het mogelijk zijn? Na zoveel jaren. Jullie willen echt dat ik op het concert zing. Willen? Bellini liet een ongelovige lach los. Mijn lieve meid, na wat we zojuist hebben gehoord, zou het een misdaad zijn om je niet te laten zingen. Je hebt een stem die maar eens in de generatie opduikt. En toen, zonder waarschuwing, overviel de realiteit van wat er gebeurde. Marie als een Larini. Binnen 3 uur zou ze op het podium van het concertgebouw staan, zingen voor duizenden mensen, live uitgezonden naar het hele land. Zij, die de afgelopen 20 jaar onzichtbaar, genegeerd en vernederd was geweest. Ik weet niet of ik het kan, fluisterde ze. Het momentane zelfvertrouwen maakte plaats voor paniek. Het is zo lang geleden, en er zullen zoveel belangrijke mensen kijken. Het was meneer Dubois die naderbij kwam, en een vriendelijke hand op haar schouder legde. Mademoiselle, laat me u een verhaal vertellen. Toen ik jong was, werkte ik als ober in Parijs. Ik droomde ervan om zakenman te worden, maar mijn familie was arm.
En iedereen zei dat mensen zoals ik onze plaats in het leven moesten accepteren. Op een dag liet een klant wat papieren vallen. Het waren businessplannen voor een klein bedrijf. Ik las ze, zag waar ze verbeterd konden worden, en nam de moed om met hem te praten. Vandaag, 40 jaar later, zijn wij partners in het bedrijf, dat uitgegroeid is tot een van de grootste van Europa. Hij hield even pauze, zijn ogen ontmoetten die van Marie. Wat ik probeer te zeggen is dat momenten als deze niet elke dag voorkomen. Wanneer het universum samenzweert om ons een tweede kans te geven, zou het een verraad zijn om die niet te benutten. Marie voelde iets in haar borst bewegen, een gevoel dat ze al tientallen jaren niet meer had ervaren. Hoop, puur, kristalheldere hoop. Bovendien, vervolgde Bellini, zijn houding volledig veranderd. U zult daarboven niet alleen staan. U zult het hele orkest bij u hebben, en ik zelf zal dirigeren. Wij zullen samen muziek maken, zoals het hoort. Marie keek om zich heen, naar de dirigent, die haar een enkele minuten eerder nog had vernederd, en haar nu behandelde als een gerespecteerde collega. Naar meneer Dubois, die haar aanmoedigde, als een vader, naar de algemeen directeur die trots glimlachte, en zelfs naar Carla, die haar ogen had neergeslagen, in wat op berouw leek. Goed, zei ze, haar stem won aan kracht met elk woord. Ik zal zingen. De volgende 3 uur waren een wervelwind van activiteit. Marie werd naar de kleedkamers gebracht, waar een team van grimeurs en haar stylisten haar transformeerde. Toen ze zichzelf in de spiegel bekeek, herkende ze de vrouw die haar aankeek nauwelijks. Haar haar viel in elegante golven los, haar make-up benadrukte haar donkere ogen, en de donkerblauwe gala-jurk deed haar lijken op een echte operadiva. Maar de uiterlijke transformatie was slechts de weerspiegeling van water van binnen Gebeurde. Met elke minuut die voorbijging voelde Marie lagen van onzekerheid en zelfverachting van haar afvallen als een oude hoed. De vrouw, die zich tientallen jaren had verstopt, kwam eindelijk tevoorschijn. Tijdens het stemoefenen met de repetitiepianist keerde haar stem vanzelf terug naar haar oude kwaliteiten. Het was alsof ze fietste. Haar lichaam herinnerde zich elke ademhaling, elke houding, elke technische nuance die ze op het conservatorium had geleerd. Indrukwekkend, mompelde de pianist, een oudere man genaamd professor Jansen. Uw muzikaliteit is intact. Sterker nog, het is rijker dan ooit. Hoe is dat mogelijk? Vroeg Marie. Ik heb meer dan 20 jaar niet professioneel gezongen. Professor Jansen glimlachte. Mijn lieve, u bent nooit gestopt met zingen. Ik heb u al die jaren gehoord, zingen terwijl u werkte. Uw stem is nooit in slaap gevallen. Hij heeft alleen gewacht op het juiste moment om volledig te ontwaken. De herinnering kwam, helder en pijnlijk, december 1988, de laatste maand op het conservatorium. Marie was aangenomen voor een auditie in Europa. Een kans die haar leven voor altijd zou veranderen. Maar 3 dagen voor vertrek kreeg haar vader een hartaanval. Haar moeder, wanhopig, smeekte haar om te blijven. Uw gezin heeft u nodig, Marie. Uw dromen kunnen wachten. Uw gezin annuleerde de reis. Ze annuleerde de auditie. Ze annuleerde de auditie. Ze annuleerde haar toekomst. Haar vader herstelde, maar de kans kwam nooit meer terug. En Marie, gekweld door schuldgevoelens en het gevoel dat ze haar eigen lot had verraden, kon niet meer met dezelfde passie zingen. Geleidelijk aan gaf ze de muziek op en nam ze gewone banen aan om het gezin te onderhouden. Jaren later, toen ze eindelijk probeerde haar carrière te hervatten, ontdekte ze dat de wereld van de klassieke muziek vreed was voor wie verdween. Niemand herinnerde zich het jonge talent dat ze was geweest. Voor alle doeleinden had Marie Oliveira nooit bestaan. Marie schudde haar hoofd en wuifde de pijnlijke herinneringen weg. Vandaag ging het niet over het verleden. Het ging over het heden, over de tweede kans die ze dacht nooit te zullen krijgen. 15 minuten voor het concert stond Marie achter de schermen, luisterend naar het gezoem van het volle publiek. Door een kiertje in het gordijn kon ze de tv-camera's zien, de erekasten, de culturele elite van het land. Haar maag trok zich samen van zenuwen. Toen kwam Bellini naar haar toe. Hoe voelt u zich? Angstig, gaf Marie toe met een nerveuze glimlach. Geweldig,
antwoordde hij, tot haar verbazing. Angst betekent dat u het belangrijk vindt. Artiesten die geen angst voelen voor een belangrijke voorstelling raken zelden harten. Hij pauzeerde, alsof hij met iets intern worstelde. Marie, ik moet mijn excuses aanbieden. Voor de koffie, voor de wrede woorden, voor het oordelen over u zonder u te kennen. Ik ben klein geweest. Marie bestudeerde hem even. Ze zag oprechtheid in zijn ogen. We hebben allemaal vooroordelen die je kent. Het belangrijkste is om ze te erkennen en er bovenuit te groeien. U bent erg genereus, generozer dan ik verdien. Hij stak zijn hand uit. Het zal een eer zijn om vanavond met u muziek te maken. Marie nam zijn hand, voelend een professionele en menselijke connectie die ze al tientallen jaren niet had ervaren. De eer is aan mij. Momenten later doofden de lichten van het concertgebouw en Marie hoorde het applaus toen het orkest zijn plaatsen innam. Bellini klom op het podium, boog voor het publiek en draaide zich toen om de eerste compositie in te leiden. Maar eerst naderde hij de microfoon. Dames en heren, vanavond zult u getuige zijn van iets buitengewoons. Er zijn momenten in het leven waarop het lot ons verrast, wanneer verborgen talenten uit de schaduwen tevoorschijn komen, om ons te herinneren aan de ware magie van muziek. Sta mij toe u een kunstenares voor te stellen, die zal herdefiniëren wat u denkt te weten over vocale perfectie. Marie Jansen. Marie's hart bonkte toen ze haar naam door het concertgebouw hoorde galmen. Dit was het moment, er was geen weg meer terug. Ze haalde diep adem, hief haar kin op en liep het podium op. De lichten vielen op haar als een bad van vloeibaar hout, en voor een moment was ze blind. Maar toen werd haar zicht scherp en zag ze het publiek, honderden gezichten die vol verwachting keken, camera's gericht op haar, het orkest dat op haar entree wachtte. En plotseling verdween alle angst. Ze was thuis, het eerste stuk was Schubert's Ave Maria. Marie sloot haar ogen, vond haar evenwicht, en toen ze haar mond opendeed, was wat er tevoorschijn kwam meer dan muziek. Het was pure emotie, gekristalliseerd in geluid. Het effect op het publiek was onmiddellijk. Een absolute stilte viel, alsof 1000 mensen tegelijkertijd waren gestopt met ademen. Marie kon elk kloppend hart voelen in harmonie met haar stem, elke ziel die werd geraakt door de kwetsbaarheid en kracht van haar interpretatie. Toen de laatste noot wegheffing, duurde de stilte nog enkele lange seconden. En toen, als een dam die brak, barstte het applaus los. Het was geen beleefd concertapplaus, het was applaus van mensen die diep waren bewogen, van harten die waren geraakt, van levens die waren veranderd. Marie opende haar ogen en zag tranen in vele gezichten in de zaal. Op de eerste rij helde meneer Dubois openlijk. Zelfs enkele muzici van het orkest hadden vochtige ogen. En op dat moment wist Marie, met absolute zekerheid, dat ze haar weg terug naar huis had gevonden. De volgende stukken waren nog krachtiger. De habanera uit Carmen, met zijn sensualiteit en kracht, de casta diva uit Norma, met zijn etherische zuiverheid, de Visidarte uit Tosca, met zijn wanhopige passie. Met elke aria transformeerde Marie, elk personage belichaamde ze met een authenticiteit, die voortkwam uit het hebben beleefd van haar eigen tragedies en triomfen. Maar het was tijdens O mio babino caro, hetzelfde stuk dat ze in de kang had gezongen, dat er iets magisch gebeurde. Marie zong niet langer alleen voor het publiek, ze zong voor het meisje dat ze was geweest, voor de dromen die ze had opgegeven, voor al die jaren van stilte en onzichtbaarheid. De smeekbede van de jonge vrouw in de opera werd haar eigen smeekbede tot het universum: laat me liefhebben, laat me dromen, laat me leven. En het universum antwoordde eindelijk ja. Toen het concert eindigde, was het applaus oorverdovend. Het publiek stond op als één man, applaudisserend niet alleen voor de uitvoering, maar ook voor de buitengewone reis die ze hadden meegemaakt. Marie maakte diepe buigingen, tranen van vreugde stroomden over haar gezicht. Bellini naderde, nam haar hand en fluisterde in haar oor: je hebt vandaag niet alleen gezongen, je hebt ons allemaal eraan herinnerd waarom we verliefd werden op muziek. Achter de schermen, na het concert, werd Marie omringd door journalisten,
impresario's, operadirecteuren uit het hele land. Contracten, uitnodigingen voor audities, opnamevoorstellen. Alles waar ze 20 jaar eerder van had gedroomd, was eindelijk binnen handbereik. Maar nu was haar stem geen geheim meer, dat in de gangen werd verborgen. Het was een verklaring dat muziek, talent, schoonheid en dromen niet alleen voor de bevoorrechten zijn. Ze behoren toe aan iedereen die de moed heeft om te geloven dat ze een kans verdienen. En in dat lege concertgebouw, onder de sterren die door het glazen dak schitterden, zong Marie niet voor een publiek, maar voor het hele universum, een lied van dankbaarheid, van vernieuwing, van oneindige hoop. Haar stem galmde door de oude muren van het concertgebouw, dragend een boodschap die zich veel verder dan die ruimte zou verspreiden, dat elke gewone persoon iets buitengewoons in zich draagt, wachtend op het juiste moment om wakker te worden. Dat het nooit te laat is om opnieuw te beginnen. Dat echte muziek niet voortkomt uit technische perfectie, maar uit de moed om authentiek menselijk te zijn. En terwijl ze zong, wist Marie dat haar reis pas net begonnen was. Want ze had ontdekt dat haar grootste talent niet haar stem was, maar haar vermogen om anderen te helpen hun eigen stem te vinden, om pijn te transformeren in schoonheid, stilte in gezang, opgeven in wedergeboorte. De laatste noot verdween in de lucht, maar de klank bleef voor altijd nagalmen in de harten van hen, die via haar verhaal hadden geleerd dat wonderen elke dag gebeuren, soms op het podium van een groot concertgebouw, soms op de gang van een ziekenhuis, soms in het stille hart van een schoonmaakster, die nooit helemaal vergeten was hoe te vliegen.